Vergeet niet uit te checken met uw OV-chipkaart. Don't forget to check out with your ticket. Eendrachtsplein. U kunt hier overstappen op metro en bus. Vergeet niet uit te checken met uw OV-chipkaart. Change here for the metro and bus. Don't forget to check out with your ticket. Museumpark, Rijndam Revalidatie, het Nieuw Instituut en Huis Zonneveld. Westplein.
Uitstappen voor Spido. Is uw bestemming Willemsplein en gebruikt u een rollator, rolstoel of scootmobiel? Ga er dan hier uit. Don't forget to check out with your ticket. Voor Spido. U kunt hier overstappen op de waterbus en de Aqualiner. Vergeet niet uit te checken met uw OV-chipkaart. Eindpunt. Vergeet niet uw persoonlijke eigendommen met alles mee te nemen. Bedankt voor het reizen met de NET. Deze halte heeft geen verhoogd perron. Let op bij het uitstappen. Don't forget to check out with your ticket. Final stop. Don't forget to take your personal belongings and litter with you. Thank you for travelling with the RET.